Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Oh, wat mooie bloemetjes. Dat ruikt. Oh. Ja, beste kijkers, het is weer zoiets. Aanpoten met ton. Het is ook zoiets om in de tuin aan de gang te gaan. Dus waar kan ik veel beter naartoe gaan als naar Limburg Plant. Die gaan eens kijken of Diana zijn tuintje nog klaar heeft. Nou, een hele hoop bedrijvigheid hier. Ja, in de hof is ook heel veel te doen. Maar hier beginnen ze ook aardig aan de gang. Ja. En niet in de eigen tuin aan de gang? Nee, vandaag niet. Vandaag niet, vandaag hangerwerk. Ja. We gaan eens even kijken wie weet dat ze bus achter. Hoi Diana, ik dacht wel dat ik Dag hier Ton! Ja. Wat is dit dan hier zeg? Ja, kijk eens hier. Het ziet er toch schoon uit hè. Ja, we hebben nu gisteren hebben we fijn alles geëgaliseerd hier. En ja, Wim Jansen net als het gras fijn gezaaid. Oh, dat, Dus, dat hebben de kinderen niet gedaan? Nee, dat hebben de kinderen niet gedaan. Dat vind ik, dat moest ze echt professioneel laten doen door een vakman. Dus nee, het ziet er echt super uit. Ja, nu ja, wachten tot het gras gaat groeien. Verwachten tot het gras groeit en als het gras hoog is, dan komen de appelen en de peren en de bromen in de struik. Ja, ja. Nou, en dan kunnen we vlaai maken. En dan kunnen we vlaai gaan maken. Ja, dus, Die geeft de goede kantje. ja. Het zonnetje schijnt. Het zonnetje schijnt. Dus dan moeten we zorgen dat de tuin klaar is Ja. en dan kunnen we ook lekker rusten. Ja, beregening gaat vandaag erin, anders moet nog een beetje water krijgen natuurlijk. En dan, ja, dan maar groeien. Dus dat is bijna het eindresultaat. Ja, je kunt de Ja. was doen als het klaar is. Hè. Ja, ja, ja. Roze zijn al een bleuje, dus Ja, ja, ja. Ja. Dus, ja, het is een mooi tuintje geworden, vind ik ja, wel. ik vind hem ook mooi. Dus ja, daar zijn we ook heel blij met. Er zullen heel veel mensen jaloers op zijn, dat kan je niet vertellen. Ja, we zijn ook aan het denken om inderdaad in de toekomst hier ook iets met kindermachine gewoon te doen. Dat ze toch wegwijs gemaakt werden en fruit en buim en struikjes en wat mogelijk is. Ja, dat ze niet, Ja. dat ze niet blijven druimen dat de appel in de kies groeien, want dat Ja. is niet zo. Nee, dat is niet zo. Ja. Maar de zoon van de Chino, dat deed er nog andere dingen, dat er nog een tuintje, of niet? Ja, die hebben een eigen kwekerieke eigenlijk, ja, inderdaad. Kunnen we eens gaan kijken, want die plantjes wat hij kweekt nu dan, die moeten eigenlijk ook nog hier bijgepot worden. Maar dan wacht ik even bij tot het gras gegroeid is. Ja, maar ik kwam En ze zijn- net al tegen, toen was er een andere bedrijvigheid. Maar ik denk, dus heeft er nog een eigen kwekerie. En een eigen kwekkerie. Dan gaan we Nou, eens daar is het er kijken. alleen maar stolz op zijn, op zo'n Ja. zoon die Ja. dus uit zichzelf gaat uit. Dus inderdaad, het is zeer productief geweest de laatste weken. Dus het niet stilgezeten. Oh, dat is een behoorlijk Ja. kwekerie hier nog, Ja, hè? dat is inderdaad. Het is het zich heel het terrein toegeëigend hier. En maar het er ook ja, heel goed zijn best voor gedaan. Ja, ja. dat is een behoorlijk kwekerie, Ja, ja. ja, zeker. Die twee soorten wat er kweekt, lavendel en lonicera. Lonicera is een soort kamperfoelie. Mhm. Wordt veel gebruikt in, voor ja, parken te beplanten. Ja, en natuurlijk die lavendels allemaal. Ja, lavendel Ja. zijn ook meer soorten van, hè? Ja, het er meerdere soorten van. Maar ja, ze beginnen nu allemaal ja, piepklein in putjes gezet. En moesten zien, die zijn nu volop aan het groeien. En doet nog ongeveer 2 weken en dan zullen eigenlijk de lavendelbloemen erin komen. Dus ja. Ja, en dan gaat de kassa rinkelen, hè, jongen, achter 2 weken. Oh, en je hebt ook een hele hoop soorten, als ik dat zo bekijk, hè? Ja, ik heb 3 lavendelsoorten. Dat is Hitcoat, Dwarf Blue en de Munstad. En is er veel vraag naar lavendel? Nou, de Hitcoat wel, dat is het meeste vraag naar. Maar het is een leuke hobby, vind je zelf ook niet? Ja, Ja, die staan ze een beetje op de mam en de papa, jong. Die kan maar op. ja. De tuinen en het zijn leven, het zijn groeien. En als ze bloemen, dus begint ze vanzelf te lachen. Ja. Oh. Hé hey, Diana, we hebben nog geen boom van de weg. Is er dit geen? Het zijn er genoeg, hè? Mogen ze uitkiezen. Wat zijn dit voor bomen Ja, eigenlijk? dit zijn fruitboom, Ton. We hebben die nu hier in potten gezet. Zodat dadelijk over een maand of 2 mensen ook even goed nog fruitboom kunnen planten. Het is leegstam, we hebben half stam in potten gezet. Van ieder soort een x-aantal appel, pruimen, peren, kezen.
Ja, en zijn dadelijk mensen die willen dadelijk ook nog het fruit gaan poten. Dan hoeven die niet te wachten tot november, december, maar dan kunnen ze nu al poten. Ja, we hebben net het vuurweertje gegeven in het kindertuintje, dus Ja, inderdaad. Dus, ze kunnen verhoed, zal ik zeggen. Hè? ja. En ze zien sommige planten, sommige fruitbomen komen nog dadelijk uit daadwerkelijk fruit aan. Dat is ook inderdaad, wie worden al zacht bestuufd geworden. Ik zie nog het appeltjes, dan het peren en links en rechts het kezen. Dus, Maar ik zal ze eventueel nu ook al kunnen planten. Hè? nu een pot, die zijn pas vers in pot gezet. Ja. Dus die moeten gewoon wortelen. En dat Ja. duurt ongeveer nog een maand of 2 voordat die geworteld zijn. En dan kunnen ze pas ompoten. Oh, dan Dus was dat, moesten nog even in de pot laten staan. ja. Ja. Maar ik ben een hele geduldige en langzame mens. Ja. Dus achter een week of 6 kunnen we zo'n pot komen halen. Dan kan ze zich zo'n pot kun je aan de gang. halen. En dan kan ze aan de gang. Oké, dat is toch een fijn ding, of niet? Niet te hel werken, niet direct. Achter een week of 5. Ja, lekker gezellig, Diane. Ik kom heel graag weer terug. Want hier werd ik steeds wijzer. Ik heb gezien, de kinderen hebben een leuker tuintjes wat ik thuis heb. Dus onder dat motto wil ik eigenlijk afsluiten. Wil je gaan leren? Loop even langs die Limburgplanten, staan zich te woord. En ik heb het allemaal goed. Ik zal zeggen, tot de volgende week. Bedankt voor het kijken en blijf vooral gezond. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant.